De binnenvaartsector snapt er neert van. Er is de afgelopen jaren bot inzet op verbetering van de vaarwegen omdat het efficiënter en milieuvriendelijker is. Verkwatting van de openingstijden van bregen en sluizen giet er dwestjen in. Ja, we vinden het heel vreemd. We hebben al jaren er onmachtig geïnvesteerd om vervoer naar het water te krijgen. Dus om meer milieuvriendelijker, veel druk van de dik uit te halen, et cetera. Daar is al rond 2 jaar 100 miljoen voor beschikbaar gesteld. En ook dan ben we dan 2 jaar verder en nog niet zeggen, ja, maar we draaien dat deels weer om. Terug nou de bedieningstijden te verkwarten. Dat is natuurlijk heel vreemd. Dat is geen beleid eigenlijk. Wij hebben hier fors op geïnvesteerd op dat beleid van meer vervoer naar het water. Ja, draaien ze dat nou deels eigenlijk de nekken wordt om. Wassila Hachi, Tweede Kamerlid van D66, is het hielendal maar de skip 14's. Ze zocht ook wel alternatieven. Een alternatief waar ik aan denk is, waarom geen elektronische bediening, dat er meer vraaggestuurd die bruggen en sluizen open kunnen gaan. In plaats van er nu voor te kiezen om ze gewoon te verkorten. Dat is wat mij betreft niet de meest slimme oplossing. Visser denkt dat zijn bedrijf zo'n 3 miljoen euro aan extra kosten maakt als de bregen minder vaak hiepen gaan. En dat alleenig is al meer dan de 2 miljoen besparing die de maatregel in het noorden opsmiet. Ja, het is een heel onlogisch verhaal. Het is hetzelfde eigenlijk als je de hek met nooit Leeuwarden. Op de hek om Leeuwarden hebben we al je besloten dat dat beter is voor de stad, betere bereikbaarheid van de stad. Maar dan zitten we nou wat nieuws maar tegen, maar de asfalt sliet uit. Ja, dat gaat natuurlijk net, dat slaat nergens op.